Frank van den Broeke is gewoontegetrouw vroeg in vorm. In Parijs-Nice wint de stijlrijke Waal de openingstijdrit en is hij ook veruit de beste op de flanken van de Col de la République. Van den Broeke wint de winterse koers naar de zon. Van den Broeke is eindelijk daar waar hij dat wil. Je bent de sterkste, Frank. Ach, voor de ene keer zal ik het zijn, ja. Milan San Remo en de Ronde van Vlaanderen zijn nog altijd een maat te groot. Maar wat hij in Gent-Wevelgem toont, is pure klasse. Met de hulp van ploegmaat Matan verschalkt Van den Broeke Michaelsen. Na Parijs-Brussel is dit zijn tweede semi-klassieke zege. In de Waalse pijl wacht Van den Broeke fracties te lang. Bo Hamburger blijft buiten schot, de tweede plaats ontgoocheld. Van den Broeke buigt in Luik-Bastenaken-Luik het hoofd voor Michele Bartoli, maar komt met een zesde plaats eervol uit de strijd. Weer op zijn weg in de grote prijs van Zwitserland, Michele Bartoli. Een beklijvende sprint met een onverwachte ontmoeting en een ontgoochelende afloop. Millimeterwerk. Van den Broeke is zegezeker, maar de finishfoto wil niet mee. Bartoli wint. Van den Broeke druipt af. Zijn seizoensslot is even kleur als geluidloos.